Een week na de brand in Kloetingen zijn de paden inmiddels asbestvrij. Maar dat geldt niet voor 61 woningen. Binnen dat gebied zijn de tuinen en de daken van de woningen op dit moment afgezet met lint. Die zijn allemaal besmet. Die moeten dus ook allemaal schoongemaakt worden. En de een zal meer besmet zijn dan de ander. En over hoe lang dat allemaal nog gaat duren praat verslaggever Simone Girions ons straks bij. En verder in dit nieuws vandaag. Problemen met je huurbaas? Ga naar de gemeente. En kosten en regels doen evenementen de das op. Goedenavond. Ruim een week na de brand in een loods in Kloetingen zijn de gevolgen nog steeds zichtbaar. Bij de brand kwamen asbestdeeltjes vrij en daardoor waren lange tijd straten afgezet. De asbest op de openbare weg is inmiddels opgeruimd, maar tientallen tuinen zijn nog altijd afgezet met een lint. En we gaan naar verslaggever Simone Girions, die staat bij die afgebrande loods in Kloetingen. Simone, kan er eigenlijk al iets worden gezegd over de impact van de brand op de omgeving? Ja, de gemeente Goes heeft vandaag bekendgemaakt dat er 61 woningen getroffen zijn door asbestvervuilingen. De tuinen van die woningen zijn ook afgezet met geel lint. Daarachter moet je niet lopen. En sommige huizen hebben alleen maar asbest in de voortuin. Maar er zijn ook huizen waarbij de achtertuin helemaal vol ligt. Daarbij moeten soms zelfs bomen of bossen gekapt worden om die tuin weer schoon te maken. Ja, dat is de materiële schade, maar er heerst ook angst in de omgeving, heb ik begrepen. Ja, zeker. Ja, bij veel omwonenden staat die brand nog steeds op hun netvlies of ze vrezen bijvoorbeeld voor hun gezondheid. Daarom is inmiddels ook slachtofferhulp ingeschakeld. En de gemeente Goes heeft gisteravond een bijeenkomst georganiseerd voor omwonenden. En daarbij konden ze hun angsten uitspreken en ook vragen stellen. Nou, van de omwonenden hoor je vooral vragen, zorgen, een roep om hulp. Dingen die ze ook absoluut niet weten. We kwamen bijvoorbeeld mensen tegen die in hun tuin nog kippen hebben lopen, nog andere buitendieren hebben lopen. En die zitten nu al een aantal dagen in het hok. En die kunnen er de komende tijd ook nog even niet uit. Ja, wat moet je dan precies doen? Wat mag er wel, wat mag er niet? Nou, dat soort vragen hebben wij gisteren gehoord. We hebben ook veel duidelijkheid in hun richting kunnen geven. Dat we als gemeente er heel nadrukkelijk op gaan sturen dat zo snel mogelijk zowel de brandhaard, die helemaal besmet is, als de particuliere tuinen en eventuele daken gereinigd gaan worden. De gemeente wil dat die reiniging zo snel mogelijk plaatsvindt. En dat wil ook de eigenaar van de loods, Teunis van Nes. Dit heeft prioriteit nummer 1 voor mij. Dat die lintjes worden weggehaald. Want iedere keer als iemand naar buiten stapt, wordt hij herinnerd aan die enorme vlammenzee. En dat wil ik niet. Dus dat moet wat mij betreft eerst gebeuren. Teunis was in de loods aanwezig toen de brand ontstond. In de afgelopen week voelde hij zich gesteund door de omgeving. Enorm veel medeleven. Ongekend veel. Dat is, terwijl ze zelf zo'n traumatische ervaring hebben meegemaakt, gaan ze zeggen van waar is Teunis, waar is Teunis? Ongekend. Dus heel bijzonder. Ja, wat doet dat met u? Dat weet ik niet. Ik stond altijd klaar voor iedereen en nu staan ze klaar voor mij. Dat is heel mooi. Fysiek is hij er goed aan toe, maar de schade is groot. En zijn kater Karel is nog altijd spoorloos. Het is te hopen dat hij gevonden wordt, dat hij niet verbrand is. Karel, kom! En dan kwam hij. Nu niet. Dus 's nachts roep ik nog een paar keer. Maar tot nog toe niet gekomen. Ja, een droevig verhaal. Simone, we zien nog altijd linten achter jou. Wat zijn eigenlijk nog de maatregelen die nu nog van kracht zijn? Nou, dieren moeten nog steeds zoveel mogelijk binnen blijven. We hoorden net ook al de burgemeester over de kippen. Die moeten zoveel mogelijk in het hok blijven. Verder moeten schoenen schoongemaakt worden als je van buiten naar binnen komt. En er is een gezamenlijke afvalcontainer hier in de buurt. Want de gemeente wil de bewegingen in de omgeving hier met rolcontainers zoveel mogelijk beperken. Ja, en hoe lang gaat het dan nog duren voordat alle asbest is opgeruimd? Nou, de sloop van de loods gaat binnenkort al gebeuren. Binnen de komende dagen gaat dat al van start. Maar het schoonmaken van de tuinen en de daken hier van omwonenden gaat nog wel wat langer duren. Daar wordt over ongeveer 3 weken mee gestart. En de gemeente verwacht dat over 6 weken alles hier weer schoon is. Simone Girions vanuit Kloetingen, dankjewel.
Het lijkt erop dat de woningbouw in Zeeland dit jaar en volgend jaar voor een groot deel stagneert. Het aantal verleende bouwvergunningen voor nieuwbouwwoningen is vorig jaar meer dan gehalveerd ten opzichte van het gemiddelde van de 3 jaar daarvoor. Dat blijkt uit cijfers van het CBS. Omdat het gemiddeld 2 jaar duurt voordat een huis wordt opgeleverd, zal het effect van het inzakken van de vergunningsaanvragen pas eind volgend jaar meetbaar zijn. Oplopende kosten en strengere regels doen het wandelevenement Fjord Tour en het Pinksteren Vliegerfestival in Renesse de das om. De evenementen gaan daarom dit jaar niet door. Maar het Vliegerfestival alles op alles zet om in 2025 terug te keren, trekt de organisatie van Fjord Tour de stekker uit het hele evenement. Ondanks de woningcrisis zijn er in onze provincie nog genoeg woningen te vinden onder de 2 ton. En daarom hebben we een lijst gemaakt met de goedkoopste Zeeuwse woningen, aangeboden op Funda. Op nummer 1, een huis in Terneuzen. Voor de mensen die zich nu al verheugen, het is al verkocht. Het gaat om een huis aan de Nieuwe Diepstraat en het huis stond te koop voor €79.500. We zien natuurlijk in Zeeuws-Vlaanderen, dat is een krimpmarkt. Daar gaan toch mensen weg, jonge mensen. Waardoor je zal zien dat woningen daar gewoon wat goedkoper zijn dan in plekken als de Beverlanden of Walcheren. Toch staat Vlissingen wel op nummer 2 door een klein appartement dat te koop staat en een woning in Terholen op 3. En ondanks dat de meeste huizen er op het eerste gezicht misschien niet aantrekkelijk uitzien om te kopen, gaan ze toch snel van de hand. Wat voor mensen kopen dit soort huizen? Wat komt u tegen? Met name jonge mensen en in de afgelopen jaren zien we ook veel mensen die uit scheiding komen en dringend een woning nodig hebben. Die woningen zijn vaak leeg, daar woont niemand meer in, dus dat kunnen snel opgeleverd worden. Ja, en ben je nou benieuwd welke goedkope huizen er in jouw gemeente te koop staan? Kijk dan even op onze website oproepzeeland.nl en in de app. Straks in onze uitzending gaan we een kijkje nemen bij de buren van de radio. Maar nu eerst conflicten met je huurbaas. Want waar moet je naartoe als je wordt afgewezen voor een particuliere huurwoning vanwege je achternaam? Of als je huurbaas niks wil doen aan de vochtproblemen in je woning? In een krappe woningmarkt hebben huurbazen veel macht en nemen ze klachten van huurders niet altijd serieus. Sinds dit jaar zijn gemeenten verplicht om een meldpunt te openen waar huurders terecht kunnen met vragen en klachten. In de wet wordt echt expliciet aangegeven als er gediscrimineerd wordt, als er bepaalde dwang uitgeoefend op een huurder. Op het moment dat er allerlei zaken die geregeld moeten zijn rondom servicekosten, als zij daar terughoudend in zijn, dan is er een mogelijkheid om daar een melding over te maken. En ik vergelijk het een beetje met mensen die bij een corporatie zijn aangesloten. Dus daar zijn veel van dit soort zaken gewoon geregeld. Dat is bij een particuliere huurder niet. Dus ik hoop op deze manier ook die mensen tegemoet te kunnen komen. Alleen al in de gemeente Terneuzen worden zo'n 3000 woningen of kamers particulier verhuurd. In de hele provincie hebben dus duizenden Zeeuwen met een particuliere huurbaas te maken. En bij problemen kan het best lastig zijn om zelf voor je rechten op te komen. Als huurder sta je toch altijd een beetje in een wat afhankelijke situatie. Wij als gemeente hebben daar toch mensen voor die dat makkelijker kunnen. Nou, je gaat het gesprek aan op het moment dat er vanuit de verhuurder eigenlijk geen beweging is in de goede richting. Dan hebben we gelukkig als overheid dan de mogelijkheid om in de vorm van een soort boetestelsel de mensen wel te dwingen. En op het moment dat je het hebt over boetes, dan worden mensen toch vaak wat zenuwachtig. Ook de wat notoire huisjesmelkers, om het zo te zeggen. En ik praat erover verder met verslaggever Kleine Splinter. Particuliere huurders kunnen nu dus terecht bij een meldpunt. Waarom is dat eigenlijk nodig? Nou, als je bij een woningcorporatie huurt, dan is er vaak een klachtencommissie waar je terecht kan. Maar als je dus particulier huurt, dan ben je veel kwetsbaarder. En daarom gaat de gemeente dus nu die belangen behartigen. Sommige gemeenten doen dat zelf, maar andere gemeenten die schakelen de hulp in van andere instanties, zoals de gemeente Middelburg. Onze methode is altijd hoor en wederhoor. Dus wij luisteren naar het probleem. Omdat het vaak in de zaken die wij zien toch heel veel misloopt op communicatie. In heel veel gevallen is daardoor juist een juridische procedure of een procedure met bestuursrechtelijke sancties en dergelijke niet nodig. De gemeente Middelburg vindt het een goede zaak dat inwoners die particulier huren nu meer bescherming krijgen. Ja, omdat er toch vooral op die particuliere huurmarkt wat misstanden zijn. Discriminatie, mensen moeten te veel borg inleggen aan de voorkant. Het is niet echt helder wat hun rechten en plichten zijn. Dus dat moest gewoon beter geregeld worden. En dus vandaar dat die wet ingevoerd is. Ja, we horen een hele opsomming aan misstanden. In hoeverre spelen die in Zeeland? In hoeverre is er geen sprake van gewoon een randstedelijk probleem?
Ja, je ziet wel dat het hier wat minder speelt. Want je ziet hoe hoger de woningnood, hoe gekker de huurbaas het kan maken natuurlijk. Wat we wel hier zien is de huisvesting van arbeidsmigranten. Die kunnen nu ook bij dit meldpunt bij de gemeente terecht. Omdat je hier voorheen zag dat wanneer deze arbeidsmigranten bijvoorbeeld hun baan kwijtraakten, dat ook een huurcontract werd opgezegd. Ja, dat mag dus niet. En nu kunnen zij dus ook aan de bel trekken bij de gemeente. Ja, nu is dit meldpunt sinds begin dit jaar open. Is er al veel animo? Nee, dat nog niet. Er zijn nauwelijks meldingen, maar dat betekent niet dat er geen misstanden zijn. Maar de verwachting is eigenlijk dat er gewoon nog te weinig aandacht is voor dit meldpunt. En dat dus veel huurders niet weten dat dit meldpunt er is. En het is er dus wel degelijk. Carlijn, dank je wel. Hij werd niet verwacht, maar hij is toch gekomen. En dan heb ik het over de zon. Die brak vanmorgen vrij snel door. Het bleef ook nog eens droog en zo kregen we al een voorzichtig voorproefje van de lente bij maximaal 17 graden. Morgen start bewolkt, in de loop van de middag opklaringen bij maximaal 11 graden. Het weekend is het droog met ook weer zonnige perioden bij dan weer maximaal 10 graden. Zondag dan neemt de kans op regen weer toe. Ja, zo aan het einde van deze uitzending. We gaan weer even kijken bij mijn buurman die nu op de radio te horen is en voor nu ook heel even hier te zien is. En dat kan vandaag voor het laatst, want na 12 jaar verruilt Michiel van der Velde ons voor de NOS. En is hij nu dus bezig met zijn laatste uitzending. Michiel, heb je al spijt van je besluit? Nou, als ik al die berichten hier binnen zie komen, dan denk ik, waar ben ik aan begonnen? Het zijn echt honderden lieve berichtjes van luisteraars en van collega's. Dus spijt, nou ja, ik heb er wel een weloverwogen keuze gemaakt. Hè. Ik heb er ongelooflijk veel zin in. Het is tijd voor wat nieuws, maar echt al die lieve reacties, ja, die doen me wel wat. Ja, nou, ik heb nog 1,5 uur om terug te komen op je besluit. Het is je laatste uitzending. Ja, die wil je niet zomaar voorbij laten gaan natuurlijk. Nee, en dat gaat ook niet gebeuren. Want je kent, zegt u het maar, het programma waarbij Zeeuwen in kunnen bellen. Sommigen die doen dat heel erg vaak. Dat zijn de echte smaakmakers van het programma. En die heb ik vandaag uitgenodigd. Niet allemaal, dat zijn er gewoon te veel. Maar wel een deel, die komen hier in een extra lange, zegt u het maar, aan tafel. En dus voor het eerst kan ik er ook echt gaan zien en de hand schudden. En ook meteen voor het laatst dus, want ja, het is mijn laatste. Ja, Michiel, zo toch nog een feestelijke afscheidsreceptie. We proosten er zo nog even op, maar nu alvast vanaf deze plek heel veel succes. En vooral ook heel veel plezier daar in Hilversum. En wilt u nou niks missen van die speciale Zegt u het maar aflevering? Op onze site kan je meekijken en laten we vanavond natuurlijk ook nog terugkijken. Kan je er eindelijk achter komen wat voor gezichten er nou bij die vertrouwde Zegt u het maar stemmen horen. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.